Johan, we staan hier, Johanna en ik, op een van de mooiste plakjes van Vlieland. En waarom? Omdat je hier een fantastisch mooi uitzicht hebt over het waard. Ja, daar wil je heel nog stil van. Vind je het mooi, Johanna? Het is hier prachtig. Ik vind het geweldig. Ekkel ruimt het, maakt het mij niet uit. Nee. Zo nou dan even een buiken. Maar op het stuit ben we op een plakje dat je net zo gauw verwacht ziet op Vlieland. Want je maakt ze Tsiers. Tenminste, dat hebben we begrepen. Het is de Tsiers-bunker van Vlieland. En dat is een beetje nieuwer, want Vlieland had geen landbouw. Geen skip, geen kei. Dus je zou je afvragen, hoe komen ze onder molk om de Tsiers te mijten? Deze Vlielander Tsiers-bunker die zit in een voormalig waterfilteringshuisje van Vitens. En hier moet het dan al je wezen. Goedemiddag. Hallo, waar is dit? Niels, Koster. Niels. Ah, je maakt ze hier Tsiers. Nou, ik maak het hier strikt genomen niet. Er gebeurt een aantal dingen hier op het eiland. Hè. Ik rijp hem hier in de oude bunker, daar rijp ik mijn kazen. En hier vlakbij voor het eiland, daar teel ik sinds kort mijn eigen zeewier voor de zeewierkaas. Dat is eigenlijk een beetje waar ik mee begonnen ben. En dus een aantal dingen van het proces gebeuren hier op Vlieland. En een aantal dingen, de kaas wordt strikt genomen aan de andere kant van het water wordt die gemaakt. Oké, en waar willen die Tsiers dan maken? Ik maak de kazen bij kaasmakerij Kaaslust in Veenhuizen. Hè, de gerestaureerde melkfabriek van de oude strafkolonie eigenlijk. Die melkfabriek is een paar jaar geleden helemaal weer opgeknapt. Heel mooi, leuk, klein kaasmakerijtje is daarin gekomen. En maken ze ontzettend lekkere kaas. En daar kan ik gebruik van maken om af en toe mijn eigen kazen te maken. Ja, en dit is dus de Tsiers-bunker. Nou, dit is het voormalige filtergebouwtje van het waterleidingbedrijf. Hier werd tot een aantal jaar geleden het water gezuiverd. In 1953 gebouwd, toen Vlieland waterleiding kreeg. Gebouwd bovenop een bunker uit de Tweede Wereldoorlog. En die bunker, die is nu, daar stond altijd drinkwater in, tot 6 jaar geleden. En sinds 2 jaar gebruik ik die voor de rijping van de kaas. Als je door het gat naar beneden kijkt, dan zie je de kazen liggen. Dat is wel even zin natuurlijk, ja, even zin. Oh, dat is hieronder. Ja, hier beneden gebeurt het. Ja, nou, moet maar even door de knieën. Oh ja, een beetje bukken. Ja. Allerlei verschillende kazen maken we inmiddels. Hè. Kazen die tot 2 jaar liggen te rijpen. Verschillende melksoorten. Geitenmelk, schapenmelk, melk van Jersey koeien. Mooie ras om kaas mee te maken. En verschillende kruiden die je kunt verwerken. Dus onder andere het zeewier. En wil dat wat? Ik bedoel, je mag er wel een beetje leervader wezen, denk ik, om Vlieland Tsiers te mijten. Ja, nee, ik ben ooit begonnen met een paar pakken melk uit de supermarkt. Geen intentie om daar professioneel iets mee te doen. Maar goed, toen ik op een gegeven moment met dat zeewier begon, toen waren verschillende restaurantjes begonnen me erom te vragen. En toen begon ik toch op een gegeven moment te denken, nou, moet ik eens kijken of ik dat niet kan produceren. Maar hoe zit dat eruit, Hijs? Tsiers mijn zeewier erin. Nou, moeten we even een stukje proeven? Ja, ik ben natuurlijk. Ik heb een paar stukjes klaarstaan. Oh, shit. Hier, de linker, dat is de kaas met de zeewier. Hij ziet eruit als een soort van met brandnetel. Maar dat is het niet. Het is met zeewier. Mag ik een stukje pakken? Ja, zeker. Beetje ziltig of zo, of net? Ja, nou ja, een klein beetje. Ja, hoe zo'n jou de smaak omschreeuwen? Ja, nou ja, dat is heel moeilijk. Het is, wat is het? Men omschrijft de smaak van zeewier ook wel eens als umami, als hartig. Het is niet echt te vatten in zout, zoet. Nee. Het is een heel apart smaakje. Het heeft wel iets bladgroenterigs natuurlijk. Het is natuurlijk een hele mooie groene wier wat ik erin gebruik. Maar het heeft inderdaad ook wel een heel klein beetje iets ziltig, iets zeeigs. Ja, het past heel mooi bij de smaak van kaas. Het combineert ontzettend goed. Ja. Nou, ik ben blij dat ik het preun mag zeggen, Johan. Het tier dank, zou ik zeggen. En succes met het Tsiers op Vlieland. Dankjewel. Kom maar goed.